Er is niets mis met de opvang van exotische vogels in de papegaaienopvang in Oerlen. Dat zei minister Verburg van Landbouw donderdag in antwoord op vragen van Tweede Kamerleden Ormel en Ouwehand. De vragen volgden op een uitzending van het tv-programma Radar. Hierin werd de opvang met de grond gelijk gemaakt. NOP-directeur Van Meegen is opgelucht. Ja, het is wel een opluchting, maar we hadden het eigenlijk ook wel min of meer verwacht. Want we werken al zoveel jaar voor het ministerie en er zijn eigenlijk nooit geen klachten geweest. Dus het zou ons heel erg verbazen als er nu ineens wel klachten waren. Heeft het nou nog gevolgen voor je gehad de afgelopen maanden? Ja, wij denken van wel. We hebben de helft van het bezoek van vorig jaar in de eerste 2 maanden van dit jaar. Dat kan ook liggen aan het slechte weer, want het is heel slecht weer geweest. En dan een aantal donateurs hebben zich teruggetrokken. Van Meegen zelf dient geen schadeclaim in. Wel gaat de Raad voor Toezicht, een controlerend orgaan wat boven de opvang staat, in beraad om te kijken of ze stappen gaan ondernemen tegen de tros. Diezelfde omroep blijft bij een standpunt. Ja, vind ik nergens op slaan. Maar ik heb een brief op mijn bureau liggen dat ze al voor de 5e keer afgelopen week veroordeeld zijn voor het niet correct verslag leggen van een bedrijfsvorm of iets dergelijks. Dus het is voor hun normaal, denk ik, om zo te doen. Ook de Tweede Kamerleden blijven bij hun standpunt en zullen volgende week opnieuw Kamervragen stellen. Er is onderzoek gedaan, meerdere malen, tot 2-3 keer per jaar. En telkens zijn de bevindingen goed en positief. Ja, ik kan me eigenlijk niet verdedigen tegen dat soort dingen. Ben je nou nog boos? Ja, natuurlijk. Wat dacht je dan? Ik hoop niet dat het jullie ooit overkomt.